Wow, yo, dit wapen is echt zo goed. Wat? Kijk, zie je allemaal weg. Het is een bloedbad, dit gewoon. Yo, mensen. Mijn naam is Timo. En welkom terug, jongens, bij een gloednieuwe Unturned. De vorige aflevering heb ik het maffiahuis ontdekt. Voordat ik daarheen ging, ben ik eventjes hier in het vakantiehuisje wat erbij zit gegaan. Om alvast eventjes te kijken of hier wat lag, wat niet zo was. Maar vandaag gaan we dus wel degelijk het grote maffiahuis in. En alles daar proberen leeg te looten. En ik heb er super veel zin in, jongens. Ik hoop niet dat ik doodga. Maar misschien dat ik hier gewoon een bedroll neer kan leggen. Dat als ik doodga, dat ik in ieder geval hier opnieuw spawn. Misschien is dat wel een goed idee. Hoeveel moet ik hebben voor een bedroll? Laten we dat eens even proberen. Bedroll. Moet ik er 9 van hebben. Oké, dan moet ik eerst even wat kleertjes gaan slopen. Maar voordat ik ga beginnen, wil ik jullie alvast even vragen voor een duimpje omhoog. Laat ik eens even kijken of er iets in de kastjes ligt. Bijvoorbeeld in het koelkastje. Nee. In dit kastje. Nee. In dit kastje. Nee. Misschien dat hij alles nog onthouden heeft wat ik heb leeg gehad. Oh nee, een chocolate bar. Dat is wel lekker. En lettuce. Ook wel lekker op zich. En hier nog een candy bar. Oké, nou. Laat ik die trouwens als eerst maar eens even opeten. Want voor je het weet heb je weer honger. En dan ga je weer dood. En dan ga je weer zeggen van, hey, hoe ging ik nou dood, Timo? Alright, nou weet je wat? Ik geloof het wel. Ik ga gewoon dat huis in. Maar wat ik wel had gelezen, was dat blijkbaar bij dit huis een of andere grote vette auto zit of zo. Of een helikopter. Ik weet echt niet. Maar ik weet wel dat ik die in ieder geval wel wil gaan pakken. Alright, en ik weet ook wel dat ik gewoon ga schieten. Want ik heb toch genoeg kogels. Oké, ik ben benieuwd wat ik allemaal aanwakker. Jou wakker ik aan. Oké. Wat heb ik nog meer? Ja, laat ze maar komen, jongens. Laat ze maar komen. Oké, deze blijven hier staan. Oh, nu komen ze naar me toe. Oh, eerst jij nog even dood. En dan jij nog even dood. Oké, prima. Nou, tot zover dus deze mannetjes. Ik ben echt gewoon van plan om iedereen gewoon neer te gaan schieten, hoor. Cause I'm on fire. Nou, nu zit elk magazijn vol. Dat moet wel goed komen, denk ik. We gaan gewoon. We're going in loud, guys. Want dit hele huis zit vol met zombies. Of dit hele gebied zit vol met zombies. En het heeft echt geen nut om te gaan sneaken hier, hoor. Dus kom maar weer. Hallo. Oké, ik goed omheen kijken of er geen andere zombies aankomen nu. Ja, daar is er weer één. Oh, en weer dood. En allemaal voor die headshots gaan, hè? Allemaal voor die headshots. Oh, kut. Oh, we hebben een spitter. We hebben een spitter. Oké, woe. Zo. Nou, oh, en hier komen er weer een paar. Oké, oh, kak. Oké, even redden, hoor. Want volgens mij komen er hier. Oh my god, dat zijn er vet veel. Oh, kak, reloaden. Reloaden. Ik moet even reloaden. Oké, dit is echt even intensief, jongens. Ik moet wel even mijn kogels in de gaten gaan houden, want anders komen we er niet. Ik ben gewoon de hele maffia-familie aan het uitroeien. Hoe vind je die? Hier, kom maar weer. Pitch. Bam. Hartstikke dood. Zo, nou. Het is toch best intensief, jongens. En we zijn nog niet eens het huis in. Maar ik heb al wel een heleboel zombies vanuit het huis hier naartoe laten komen. Dus misschien dat ik in het huis maar even moet gaan sneaken wel. Ik heb nog nooit zoveel geschoten op zombies, volgens mij. Zonder silencer in ieder geval. Oké, wat is dit? De keuken. Oh, mensen zeiden trouwens ook dat je hier echt een fucking goed wapen kon vinden. Dus ik hoop echt dat ik die te pakken kan krijgen. Dat zou echt super nice zijn. Wat ligt hier? Een chocolate bar, maar die was niet zo goed. En wat ligt hier? Een corn. Oké, valt hartstikke tegen allemaal. Wat hebben we hier? Wat is dit hier? Een top. Die kan ik meenemen. En een nog iets, denk ik. Waar zijn ze? Oh my god, dit huis is zo groot. Oké, daar aan het einde van de gang staat er één. Laten we die proberen niet wakker te maken. En als we hem wakker maken, pak ik hem. Oké, hier is de kroonluchter. Daar ligt er ook nog één op de grond. Daar is een... een guest. Wow, deze plek, jongen. Als ik hier mijn basis kan maken. Wajo, dan heb ik een goede plek. Oké, laat ik gewoon proberen hem even te killen. Kom maar. Kom maar. En dood. Bam. Hartstikke goed. Alright. Oh, ik ga mezelf echt even healen trouwens. 84% moet prima zijn. Oké, wat is dit? Nog een keuken? Of een of ander gekke outlook systeem? Of een of ander gekke bewakingssysteem of zo? Ik heb geen idee wat het is. Oké, wow. Oh, maar hier is echt het grote gedeelte van het huis. Dit is nog maar het voorstukje. Dus ik verwacht hier ook nog niet de goede loot. Ik verwacht de goede loot echt in het huis. Ik ga ondertussen nog even drinken. Want het laatste wat ik nu nog wil is doodgaan door eten of drinken tekort. Daar ben ik echt helemaal zat, jongens. Ik heb alleen niet zoveel drinken. Ik heb hier apple juice die niet zo goed voor me is. Dus die zal ik wel niet heel veel erbij doen. Maar ik heb hier nog een full water. Of een coconut milk. Oh, lekker. Coconut milk. Oh, yum. Dat zat er wel bij. Oh, dat geeft ook leven erbij, joh. Alright. We're ready to go. Oké, we zijn in de gang. Laten we eerst even boven doen. Dat lijkt me een stukje veiliger. Oké, zombies hier, zombies daar. Zombies zijn zo naar. Oeh, een pooltafel. Dat is best wel cool. Oh, wat was dit? Ranger low caliber. Oké, dat is ammo. Helemaal top. En wat hebben we hier? Een paintball hopper. Ja, dat is voor de paintball gun. Hier, dat wisten we gewoon, hè, dat we dat zouden gaan krijgen. Ik ga hem niet meenemen. Ja, oké, ik ga hem misschien wel meenemen voor het geval dat ik weer een keer een paintball gun vind. En denk, nou, ik ga eens even wat zombies met paintball neerschieten. Weet niet of die dag ooit nog gaat komen, hoor, jongens. Maar we weten toch wel voor zekerheid. Oké, ik heb zo'n gevoel dat in deze kamer een zombie gaat zitten. Heb ik gelijk? Ik heb ongelijk. Oké. Maar wat ligt hier dan? Een duffelbag? Oh ja, een duffelbag. Ja, maar die heb ik al, want ik heb een travel pack. En volgens mij is een duffelbag minder goed. Ik heb hier een green t-shirt die ik gewoon lekker ga scrappen. Zo. Misschien kan ik die duffelbag zelf ook trouwens gewoon even scrappen. Kan dat? Oh, dit is de wasserette van de maffia-familie. Moet wel zeggen dat ze het wel lekker luxe hebben, hè? Verwende nesten dat het zijn. Wat ligt hier? Wojo. Een tophead. Is die beter dan die ik nou heb? Nee, die ik nou heb is 100%. Maar ik neem wel mee. En een poncho. Ga ik gewoon allemaal meenemen om te salvagen. Oeh, dit is spannend. Waar zitten die zombies? Zitten hier nog zombies?
Even kijken of hier ergens zombies zitten. Nee. Oké, laten we gewoon de buitenkant beginnen. Volgens mij zit er een soort van bibliotheek met heel veel golfclubs. Hockeysticks bedoel ik. Nou, ook goed. Waarom gaat deze kast zo graag? Oeh. Wauw, dan denk je zo'n ding met gaas erin. Dat zal wel even veel geven. En dan krijg je gewoon een maffia ding en nog een maffia ding. Gewoon meenemen om te scrappen. Hier is een karretje op zijn kop. Wat kun je hiermee? Oh, dit is. Ah, dit is een schuifkast. En dit zit er dan zogenaamd achter ze. Ik snap het. Maar verder is het niet echt boeiend, jongens. Come on. Waar is dat goede wapen waar iedereen het over heeft? En waar is die helikopter waar iedereen het over had? Oké, hier slapen ze dan. Oh, dan hebben ze zo'n groot huis. En dan slapen ze in stapelbedjes. Mafia, come on. Mafia. Fuck. Nou, dat valt een beetje tegen. Laten we naar de overkant gaan. Misschien dat hier nog wat ligt. Ik zag hier wel ergens die zombies zitten, toch? Had ik volgens mij wat ik had gezien. Volgens mij hier, oh. Ja. Oké, kom maar hier. En sterf. Waar is die andere zombie? Komt er nog een zombie aan? Oh, daar. Hij komt naar boven gekropen. Ik weet je wat te pakken. Bam. Niks aan het handje. Oh, niks aan het handje. Wauw, dit is wel echt een goede plek voor een basis, man, dit huis. Oh, daar is het helikopterplatform. Oh, heb ik weer pech? Staat er geen helikopter? Heb ik weer, hoor. Misschien als ik straks respawn dat er wel een helikopter staat. Ik ben bereid om die gok te nemen zometeen. Ik bedoel, nou dat gevaar met dat vliegtuig, dan mag dat toch wel een keertje. Ja, dat vind ik ook. Oh, wat hebben we hier? Weer een hockeystick. Waar is dat goede wapen dan, jongens? In de kelder of zo? Mafia bottom, ja. Nou, ik vind het toch allemaal een beetje... Yeah. Ik had, to be honest, wel wat meer verwacht van het maffiahuis. Met een mega oprijlaan. Oh, wat ligt hier? Oh, dat is weer zo'n kistje. Ja, en tape. Nou, tape neem ik maar mee, want dat had ik de vorige keer ook nodig. Nou, beneden dan. Laatste poging. Beter ligt hier dan iets goeds. Een carjack, dat vind ik goed. Hier nog meer ammo vind ik ook goed. Wat is dit? Wat een steely wheelie automobilie. Wat is het nou weer? Tool for unlocking cars. Wow, een steely wheelie automobilie. Oké, dan kun je dus auto's openkraken. Ik weet niet in hoeverre dat nodig zal zijn, maar dat is wel cool. Nou, dat is natuurlijk wel de maffia. Ja, hè? Dus die hebben dat soort dingen allemaal. Hier nog meer maffia troep. Dit. Even wat flares voor afleiding. Ze hadden het ook over een goede auto of zo. Of staat die daarop misschien? Ik zie daar wel weer een gas tank. En ik weet dat je met 4 van die gas tanks kun je een grote gas tank maken. Dus ik ga daar wel even voor proberen om die te pakken. Maar eerst ga ik al deze zombies even uitroeien. Kom maar, jongens. Kom maar. Met wie zal ik beginnen? Ik begin met de buitenste twee. Want dan kan de rest daarop afkomen. Oké, kom maar. Bam. Alright. Nou, jullie nog. Oh. Oké, uitkijken. Uitkijken dat ik niet weer gefaald gepakt word. Zo, oké, hoppatee. Schiet heel die maffia-familie naar de kloten. Oeh, wat is dit? Een kart magazine? Oh, wacht, is kart misschien niet dat goede wapen dan? Oh, hier, wow. Dat is een mega ding gewoon. Oh, volgens mij is dat zo'n wapen met zo'n rond ding die je dan zo erin tikt en dan takken, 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 takken. En die zou je dan hier moeten kunnen vinden. Maar waar dan? Oh, nou wil ik hem ook hebben ook. Nou wil ik hem ook hebben ook. Zou die verstopt zitten? Zouden ze een geheime basis achter deze steen hebben hier, Nee, zo te zien niet. Oh, ik wil die kart magazine. Ik wil die kart nou echt hebben, man. En ik wil die helikopter ook hebben. En ik ga jullie allemaal neerschieten omdat er geen helikopter staat. En ik ben boos op jullie. Waar is mijn helikopter, jongens? Hier hoort een helikopter te staan. Oh, wel mooi uitzicht hier, oh. Wauw. Prachtig, zeg. Kan ik vanaf hier mijn huis zien? Daar is een dorpie. Of is dat het vliegveld? Oh, dat is het vliegveld. En er staat een vliegveld. Oh, wacht, nee. Dat is niet het vliegveld waar we in kunnen vliegen. Oké, dat is het vliegveld dus. Ja, verder dan dat kunnen we niet echt kijken, helaas. Oké, geen huis vanaf hier. Maar man, dit is wel echt een goede plek voor een basis, man. Zal ik gewoon hier mijn basis gaan maken? Ik weet niet. Willen jullie dat? Laat het even achter in de reacties, jongens. Dan ga ik dat misschien wel even doen. Maar dan wel offline. Want anders duurt het te lang. Voor de opnames, hè, jongens. Jullie snappen dat wel. Ja, dat snappen jullie wel. Alright, nou pakken we deze ook gelijk even mee. Kunnen ze gelijk vullen hier trouwens, wat ik zag. Dus we gaan deze vullen. Oké, weet je wat ik nu even ga doen? Ik ga eventjes een soort van cheaten. Maar ik wil het gewoon nog even een keertje zien. Ik ga gewoon dit huis nog een keer looten. Maar dan met andere loot. Want ik ben er nou toch. En ik heb toch zo'n vermoeden dat er wel iets anders moet kunnen liggen dan wat we net gekregen hebben. Dus tot zo. Alright, daar zijn we weer. Ik ben benieuwd of er nou wel een helikopter staat. Ik denk het eerlijk gezegd niet. Ik zie namelijk helemaal geen helikopter. Maar waar zou die auto dan moeten staan? I have no clue, man. Ik ga die in ieder geval wel even opvullen. En ik ga die ook even allemaal opvullen. Want volgens mij, er zijn wel nieuwe dingen gespand, maar geen nieuwe zombies, of wel? Ik heb hier een blowtorch, maar die had ik al. Ah, jawel, er zijn wel nieuwe zombies gespannen. Maar waar is die helikopter? Stomme helikopter. Wel heel veel flares. Laat ik gewoon even zo flare equippen op 6. En dan ga ik gewoon alle zombies afleiden die mij willen pakken. Dan gaan we het huis nog een keertje in. Even kijken of er nou wel wat ligt. Maar misschien eerst weer even iedereen uitroeien. Laat ik dat even doen. Oh, dat is wel even gevaarlijk hier, oh. Ik pak hem als eerst. Bam. Oké, die is ontploft. Oké. En nou even de goede plek vinden waar ik iedereen vanaf kan pakken. Zoals daar. Oh my god, het zijn er echt veel. Oh my god, het zijn er vet veel. Oké, zorg dat ze niet mij in een hoekje drijven. Bam. Pam, pam, pam. Oh, pam, pam. Even reloaden. Pam. Oké, wow. Dat waren er echt ziek veel. En jou ga ik gewoon met mijn messie pakken. En had je wat? Kom maar. Ja, boom.
Klaar. Wow, ik voel me echt zo baas dat ik al die zombies gewoon kill. Wel echt zonde van mijn ammo. Ik weet niet hoeveel ammo ik nou nog heb, maar dat maakt niet uit. Zo, ik heb er in ieder geval best wel veel gepakt nu. Hier liggen ook een paar dood. En dat was de maffia-familie weer voor vandaag. Tenminste, dit deel hier zo. Nou, hier zou dat ding toch wel ergens moeten liggen. Weer een portable cash can. Ja, die heb ik nou al genoeg hoor. Hier al moet zoiets nog in liggen in die goede kratjes. Ik wil dat coole wapen hebben. Huh? Ja, hier is hij. Wow. Oh yeah. Oh yeah. Ik weet dat het een beetje gecheat is. Maar wat maakt het uit? Ik heb dit coole wapen hier al. En een magazine ervoor al. Ik ga hem even meteen equippen. Wow, deze is zo vet. Oh my god. En ik kan hem reloaden ook, want ik heb nou 2 magazines. Maar ik kan denk ik even het beste eerst dat magazine eruit halen. En die 2 dan even samenvullen. Oh, ik kan hem zelfs vullen met dat wapen. Oh, ik kan hem zelfs helemaal vullen. Ja. Oh, wat nice. Met dat kistje kon je ze vullen. Oh my god, ik heb er 58 ammo voor nu. En een reservemagazijn. 58 ammo. What? Dit is een jackpot. Alright, come at me, zombies. Come at me. Ja, weet je, dat maakt me ook allemaal niks meer uit nu hoor. Zo, ik heb nu toch een goed wapen. Ik ga gewoon al die zombies gewoon killen die hier allemaal staan in mijn weg. Joh, kom maar jongens. Come at me, bros. Come at me. Oh, dit zijn hier geen zombies. Maar ze staan hier wel buiten. Oh, hij heeft me al gezien. Oké, nou, hij komt rustig deze kant op. Kom maar jongen, kom maar. Ik heb je toch wel. Ja, daar is hij. Kijk, bam. Bitch. Had je wat? Oh, nou kom jij ook. Nou, kom maar. Bam. Oh my god. Oh my god, dit wapen is zo goed. Dit wapen is zo goed. Dit wapen is echt supergoed. Ze komen allemaal. Ze kunnen me niks... Oh, ze kunnen me niks maken. Wow, yo. Dit wapen is echt zo goed. Wat? Kijk, ze hier allemaal weg. Het is een bloedbad, dit gewoon. Oh my god. Ik heb wel weer even wat kogels verpest nu. Maar dat maakt mij niet uit. Hier ligt nog een magazine. Nice. Wat ziet dat ding er trouwens klein uit? En in mijn inventory neemt het superveel in beslag. Nou heb ik er 2. Nou heb ik er echt te veel. Oké, ik vind 2 eigenlijk wel te veel. Want het zijn best wel grote magazines. Dus 2 is eigenlijk gewoon de max. Maar het zijn wel weer extra kogels. Dus dat is wel nice. Oké, we gaan nog even door hier. Oh, dit was gewoon een afleveringetje maffiahuis looten. Dat was natuurlijk ook de titel, hè? Maffiahuis looten. Hè? Of iets anders in die richting, denk ik. Maar wauw, we hebben wel echt eventjes een pool cue. Dat is wel cool. Ik weet niet hoe je daarmee kan. Volgens mij kun je daar gewoon mee slaan. Maar dat vind ik wel gewoon badass. Hij vindt lachen, man. Ja, het kan. Misschien dat ik hier nog een keertje terugkom. Als ik wat beter ben om een basis te maken. En dan gaan we echt ownen, jongens. Oké, ik ga nog eventjes hier af. Alles nog even af. Ligt hier nog iets? Ja, waarschijnlijk. Ik ga nou zo snel. Waarschijnlijk zie ik sowieso dingen over het hoofd nu. Een golfclub hier nog. Hier nog iets. Nee, ik kan ook nog even in het huisje kijken straks. Kan zijn dat er ook nog dingen liggen, natuurlijk. Wat ligt hier nog? Een kitchen knife, maar dat is niet zo boeiend. Cheese, lettuce, dat moet ik allemaal nog even planten. Een chocolate bar die 100% is, dat is helemaal goed. Hier nog iets? Nee. Hier dan nog als laatste, ook niks. Oké, dan gaan we even naar het huisje toe. Come at me, bros. Come at me. Kunnen we niks maken, want ik heb dit mega goede wapen. Oh, er is ook helemaal niemand. Oké. Nou, als hier nou nog een kaart ligt of iets wat ik nodig heb, kan mijn dag niet meer stuk. Oh, misschien nog de mensen dat dit de kaart was, maar dit is geen kaart hoor, jongens. Wat hebben we hier? Een tophead weer, maar die heb ik al. Hier nog iets? Nee. Hier liggen knives. Nou, ik denk toch echt of ik nou wel echt een zieke looting heb gedaan hier in dit huis. Ik ga terug naar mijn auto. Ik ben er klaar mee. Ik ga terug. Als ik iets gemist heb, jongens, sorry. Maar dat maakt niet uit. We komen echt nog wel een keertje terug hier, hoor. Want zo heel ver rijden van de basis is het niet. Oké, er staat nog wel een zombie, maar dan kan ik vast wel. Ik kan gewoon hier langs. Ik hoef niet eens door de poort, volgens mij. Ik kan gewoon hier langs. Ik hoop wel dat mijn truck er nog staat. Dat zou wel een beetje flauw zijn als die weggespand zou zijn. Nee, hij staat er nog. Oké, dikke prima. Alright. We zijn back, jongens. We zijn helemaal terug. Nou, gelijk maar even wat spullen. Ik ga toch gelijk even kijken of ik die mega jerrycan kan maken dan, hoor. Even dit magazine hierin. Want ik moet wel even plek hebben natuurlijk ervoor. Oh, mijn inventory zit echt chok vol nu. Oké, als het goed is heb ik nou wel genoeg ruimte ervoor. Zo, let's see. Kunnen we nou een mega jerrycan? Een mega jerrycan, maar... Oh, nee, daar heb je er 5 voor nodig. Dan heb je een industrial grass can. Poep. Nou, dan ga ik die andere nog even snel halen, jongens. Gewoon met mijn auto, weet je? Fuck it. We gaan gewoon zombies onderrijden. Als hij er nog lag, tenminste. Ik denk het niet. Nou, we komen vast nog wel een keer een grass can tegen. Alright, en zo ging Timo vol beladen met allemaal goede spullen de horizon tegemoet. En hoop dat jullie allemaal de volgende keer weer te zien bij een nieuwe aflevering van The Turn. Vond je deze aflevering leuk? Smash dan even op het duimpje omhoog. En ben je nieuw hier? Druk dan even op het knopje abonneren. Ergens. Dan hoef je geen enkele Unturned of andere video van mij te missen. Mensen, bedankt voor het kijken. Bedankt voor de goede support op mijn nieuwe YouTube kanaal. Ik ben er super blij mee. Ik hou van jullie allemaal. En ik hoop jullie allemaal bij de volgende video weer te zien. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Ciao!